Goedemorgen, u kijkt naar het weerjournaal van Weerplaza.nl. Het is momenteel toch behoorlijk onbewolkt boven Nederland. Alleen boven het westen van het land komen een aantal wolkenplukjes voor. En verder schijnt vanochtend op veel plaatsen de zon gewoon volop. Maar in de loop van de ochtend neemt vanuit het zuiden de bewolking geleidelijk aan wat toe. Maar blijft de ruimte voor de zon. En de temperatuur ligt daarbij rond het vriespunt in het noorden en tot ongeveer 3 graden in het zuidwesten. Vanmiddag wisselen overal zon- en wolkenvelden elkaar af en ligt de temperatuur tussen 5 en lokaal 9 graden. En daarbij staat er een matige tot aan zee vrij krachtige zuidoostenwind. Vanavond dan zijn er opklaringen. Vriest het met name in het noorden van het land nog licht, maar in het zuiden zijn er al meer wolken en komt de temperatuur al niet eens meer onder het vriespunt uit met minima rond 4 graden. Morgen verandert er eigenlijk weinig aan het weerbeeld. Opnieuw een afwisseling van zon- en wolkenvelden. Het blijft droog en het wordt ongeveer 7 of 8 graden met daarbij een matige zuidenwind. De komende dagen, dan wordt het een stuk wisselvalliger en zien we de zon ook minder vaak. De bewolking neemt toe en vanaf zondag neemt ook de kans op regen toe. De temperaturen die gaan zowel 's nachts als overdag omhoog naar waarde rond 8 graden. En de wind die waait daarbij meestal matig uit de zuidwesthoek. Mijn naam is Wilfred Jansen van Weerplaza.nl.